Ieder mens kan tot volmaaktheid komen. De Torah-geleerden zeggen, Kol adam yachol lihyot ke Moshe Rabbeinu alav hashalom, im yirtze lezakech ma'asav. Elk mens kan als Moshe onze leraar worden, mogen de vrede op hem rusten, indien hij wenst te verdunnen, verfijnen zijn daden. Laten we deze grote uitspraak eens van dichterbij bekijken, meer gedetailleerd. Punt 1. Er wordt ondubbelzinnig gezegd, Kol adam, elk mens, met andere woorden, ieder mens, ongeacht zijn nationale, religieuze, etnische achtergrond of toebehorigheid. Dus zowel een Jood als ieder ander mens van alle volkeren der wereld. Zijn capaciteiten, aangeboren talent of aanleg voor het geestelijke. Dus ongeacht, we hebben gezegd, van zijn nationale, religieuze enzovoort is A. En B, ongeacht zijn capaciteiten, aangeboren talent of aanleg voor het geestelijke. Punt 2. Verder staat er heel duidelijk, ke Moshe Rabbeinu, als Moshe onze leraar. Een mens kan worden als Moshe. Kijk naar de grootheid van de Torah-geleerden. Zij verheffen Moshe niet boven een mens, maken van hem geen idool, God verhoede. En niet alleen dat zij hem niet boven de grootsten van de mensheid plaatsen, maar zelfs boven de meest onbeduidende, gehandicapte, ingetogen. En zij wisten zonder twijfel waarom het zo is en niet anders. Maar als de ziel van Moshe in principe niet verschilt van de rest van de zielen, van de mensheid, wat betekent dan de mogelijkheid om te worden als Moshe? En juist hierom voegden de wijzen toe, zoals Moshe Rabbeinu, onze leraar. Laten we eens naar de gematria, naar de getalwaarde kijken van de volledige bevatting van de kracht van de ziel van Moshe Rabbeinu, Moshe onze leraar, Moshe Rabbeinu. Moshe heeft gematria 345, Rabbeinu, onze leraar, heeft gematria 268. Samen worden zij 345 plus 268, 613. Nu kunnen we begrijpen wat er door de Torah-geleerden wordt gezegd. Moshe bekleedde zichzelf als gevolg van zijn individuele geestelijke werk. Hij bekleedde zich met alle 600 voorschriften van de Torah. En daardoor, en alleen daardoor, verkreeg hij de toestand van heelheid, volmaaktheid. Want alle voorschriften van de Torah zijn alleen gegeven voor het doel om een mens naar zijn volmaaktheid te brengen. Om in overeenkomst te komen met de eigenschappen van de schepper, die ingekleed is in zeeranpien van de wereld absoluut. En elk voorschrift corrigeert, vervolmaakt een bepaald orgaan, kli, van een mens, waarvan hij er 613 heeft.
Zoals we weten is de hele Torah de ontwikkeling van zeeranpien van de wereld Atsilut. Met andere woorden, de ziel van Moshe Rabbeinu is ingebed in zeeranpien van de Atsilut tot Chogma. Want zeeranpien heeft 9 sferot van zichzelf en Bina voegt de kli aan hem toe. Een mens kan zelf door zijn werk in Torah het niveau van Moshe Rabbeinu bereiken. Dat is bereikbaar door ieder mens. We zullen hier nog op terugkomen. Punt 3. En dat is de noodzakelijke voorwaarde. En we kunnen beter vraag stellen. En wat is de noodzakelijke voorwaarde voor het bereiken van dit grote niveau van volmaaktheid om te worden als Moshe Rabbeinu, Moshe onze leraar? Ook hier verbazen de Torah-geleerden ons met hun onpartijdigheid. Hun toebehoren alleen aan de waarheid. Alleen aan de schepper en zijn schepping. Imir tzele zakek maasaf staat. Voegen zij toe. Als hij maar zal verlangen om zijn daden te verdunnen, oftewel verfijnen. Dus niet de aangeboren talenten, zoals bijvoorbeeld Joodse wortel hebben, een groot en slim kopje, etc. Maar die moet gewoon hartstochtelijk verlangen om zijn daden te corrigeren. En die komen ondubbelzinnig door ideeën, verlangens, bevattingen van zijn eigen tekort. Dat te bevatten leidt tot volmaaktheid. Maar nu komt er een vraag op. Waarom stellen de Torah-geleerden het komen in de volmaakte toestand gelijk aan de inkleding in de 613 voorschriften van Torah, dus met Moshe en niet met Yeshua? Want het lijkt dat volledige volmaaktheid onmogelijk is zonder inbedding van de ketter van zeeranpien van de Atsilut. Waarom staat er niet, ieder mens kan als Yeshua worden, als hij ernaar verlangt zijn daden te zuiveren? Want Moshe zei zelf tegen het volk, na mij zal een profeet komen. Luister naar hem en doe alles wat hij jullie zal opdragen. Torah werd gegeven aan de mens in deze wereld, want hij is in zijn basistoestand de wens om te ontvangen, om te ontvangen. Om deze wens te transformeren naar de eigenschap van geven. Het is voor een mens mogelijk om zichzelf te bekleden met de voorschriften van de Torah, door die na te leven. En dan kan die mens opstegen naar het niveau Chogma, om te ontvangen van Chogma, van zeeranpien, van Atsilut. Dit wordt aangegeven door het voorvoegsel als, ke, in het Hebreeuws, als Moshe. Maar het is niet noodzakelijkerwijs Moshe zelf. Dat wil zeggen dat Moshe in werkelijkheid is opgestegen naar Chogma van zeeranpien van de wereld Atsilut. Hij werd Merkava, wagen, drager van de krachten van dit geestelijk niveau, van dit geestelijke niveau. Ook elk mens kan zijn daden corrigeren tot de Chogma van de zeeranpien, en elk niveau dat lager is. Bijvoorbeeld Chogma van zeeranpien van de wereld Asiya, of Chogma van de wereld
Bria, of zoals wij zeggen, Chogma van Zeeranpin, van Tiferet, van de wereld, Yetzira. Het is niet belangrijk. Het belangrijkste is om zichzelf in overeenstemming te brengen met Chogma van Zeeranpin, van welk niveau dan ook, om te worden als Moshe, onze leraar, en een zekere toestand van volmaaktheid te ontvangen. Dan bekleedt die mens zich in alle 613 voorschriften van dat bewust niveau, wat door hem is bereikt. En daarom staat er geschreven als Moshe Rabbi. Maar er staat niet geschreven als Yeshua. Want inderdaad is het zich bekleden met de 613 voorschriften van de Torah, de bekleding in Zeeranpin, en dat is exclusief ketter, dus met uitsluiting van ketter. Ketter wordt niet bereikt. Want Bina bracht de ketter naar beneden, naar de Zeeranpin. Bina is de ware eigenschap van geven, schenken. Het maakt in feite niet uit hoeveel een mens zijn daden corrigeert. Het maakt niet uit hoeveel hij zichzelf zou kunnen verbeteren. Zelfs tot het niveau van als Moshe Rabbi. De bereikte eigenschap van geven blijft relatief. Relatief in vergelijking met de ware eigenschap van geven, Yeshua, die voor een mens, en zelfs voor Moshe, absoluut niet te verkrijgen is. Duidelijk, daarom ook Joden die stipt de 613 voorschriften, de Torah, naleven, blijven niet in staat om te geven. Het is een soort substituut van geven, als geven. Duidelijk, alle, ook kan je zeggen, alle rabbijnen, wie dan ook is, die, en ook van alle andere volkeren ook, die kunnen alsof geven. Die kunnen geven, maar dan op een relatieve wijze. Alsof iets een substituut van geven. Want de kracht van Yeshua is het mogelijk om alleen iets te maken dat lijkt op geven. Dus met andere woorden, zonder kracht van Yeshua is het mogelijk, beter te zeggen, staat het hier, van de kracht van Yeshua, beter te zeggen, zonder de kracht van Yeshua is het mogelijk om alleen iets te maken dat lijkt op geven. Ja, corrigeer het bij jezelf. Dit is het geven, maar Yeshua, en ware geven is het geven van Yeshua, wanneer een mens een tikkeltje boven gaat van Moshe, en dan ontvangt van het licht van Yeshua, het ware geven. De mens zelf is niet in staat om te geven. Samengevat, pas nadat een mens zich bekleedt met het niveau Chogma, het niveau dat heet Moshe Rabbeinu, Moshe onze leraar, dan kan het niveau van de hoge ketter, Yeshua, gaan schijnen.
tot dit niveau afdalen om de volmaaktheid van die mens te vervolmaken. De laatste loodjes leggen om het lijken opgeven te transformeren in het ware geven. En daarom is de volmaaktheid als Moshe Rabbeinu, de volmaaktheid, aangetrokken van de zoon van de mens. Alleen deze vorm van volmaaktheid kan en moet de mens in onze wereld verkrijgen. Het niveau als Yeshua, als de zoon van de schepper, bestaat niet in de mens en daar niet aanwezig en dat kan ook niet. In feite zal er tot de algemene gmartikun, de algemene uiteindelijke correctie, altijd in ieder mens, met inbegrip zelf van zelfs Moshe Rabbeinu, beperking zal zijn, verborgen en overschaduwd door de wens om te ontvangen, het punt van malgoed. En daarom probeer in geen geval Yeshua na te doen, na te botsen, zoals christenen dat proberen dat te doen, en nooit is geen christen ooit is gelukt om waarlijk te geven. Het is altijd een dubbele moraal, dubbele christelijke moraal. Maar je weet, je ziet het wel, dat ook aan Joden is het nooit gelukt. Ja, zonder ontvangen van Yeshua. Kijk het nou, christenen die ontvangen die kennen die 613 voorschriften niet. Een deel daarvan, een klein deel daarvan, kunnen zij dan, als het ware, gebruiken, accepteren ze. Belangrijke deel natuurlijk, maar niet alle. Veel al. Nee, wel, en zeker het belangrijkste, het grootste hoeveelheid van de voorschriften kennen ze. Christenen, ja? Maar zij ontvangen omringend licht van Yeshua. Erg zwakke licht, ja, zonder die 613 voorschriften na te leven, de Torah na te leven. Maar dat is als het ware een voordeel ten opzichte van Joden, die Yeshua helemaal niet accepteren. En de Joden hebben voorsprong bij de niet-Joden, bij christenen, laten we zeggen, omdat zij de Torah kennen. Zij kunnen opstegen, daardoor met de kennis van de Torah tot het niveau van als Moshe Rabbeinu. Maar het nadeel is dat zij Yeshua niet kennen. Daarom zeg ik, probeer in geen geval Yeshua na te doen. Want daaruit zal niets goeds, niets dat de moeite waard is bij jou komen. Zelfs in iemand die in Yeshua gelooft tot de dood. Dus werk aan je daden, in elke toestand, aan het bereiken, met je eigen kracht, let op, van het niveau als Moshe Rabbeinu. En ga dan, lemala miadat, boven jouw kennis, boven het verstand. Want de Torah is in feite kennis van de schepper. Geef je ziel dan zelfs hoger aan de algemene ketter,
Yeshua, de ketter van de wereld, Atsilut. Eigenlijk neem ik al de ketter van de Zeeranpien van de wereld Atsilut. Duidelijk. Moshe kwam tot Chogma van de Zeeranpien van de wereld Atsilut. Verder niet. En daarom zei hij, na mij komt een profeet, die moet je luisteren. Die zal je brengen tot de ketter van de Zeeranpien van de wereld Atsilut. En dan zal je tot volmaaktheid komen. Dan zal je in staat zijn, uiteindelijk, zoals Hashem, zoals de schepper zelf, geeft. In plaats van komedie spelen. Van het geven. Hierdoor zal je tot samenvloeien. De wekut in het Hebreeuws. Komen met de schepper. Juister gezegd, uitgaande van de heilige taal, samenvloeien in de schepper.